Verandering is een basiswet op aarde. Veel mensen hebben er weerstand op of verzet tegen dat er veranderingen zijn in hun leven. Maar dat kan ook in je werk zijn, organisaties veranderen. Zelfs de maatschappij is drastisch aan het veranderen nu algoritme en kunstmatige intelligentie steeds meer ons leven gaat beheersen. En hoe geef je daar nou een goed antwoord op? Daarop hebben wij transformatie. Dat is verandering van binnenuit ontdekt. En dat is een ander antwoord gaan geven op de veranderingen in de buitenwereld volgens jouw volgorde, jouw tempo en jouw manier. Degene die gecoacht wordt is altijd degene die het onderwerp van gesprek is, zeg maar. Maar het gaat ook om jou, het gaat ook om wat jij vindt en voelt en doet. En ik merk dat ik daar heel erg mee bezig ben, ook in mijn werk. En transformatie leer je in de post-HBO coachopleiding bij Wagner. Wij leren je coachgesprekken te voeren op alle niveaus van de mens, namelijk hoofd, het hart en de handen, waardoor mensen anders in beweging komen. Daarmee leer je allereerst zelfinzicht, want als mensen met een vraag of coachvraag bij jou binnenkomen, hebben ze eerst onkunde of onmacht over het probleem waar ze mee zitten. Wij leren onze deelnemers om het probleem onder het probleem zichtbaar te maken. Dus wij geven inzicht in onze coachgesprekken. Als het goed is, als je op het diepere niveau komt met iemand, kun je hen brengen tot aanvaarding of acceptatie dat zij dat onderliggende probleem hebben. En wij stappen dan door in de transformatie met een gecoachte naar zelfs kun je het verwelkomen dat dit thema in jouw leven is. Vaak zie je met levensthema's dat je op dezelfde spiraal met dezelfde vraagstukken op een ander niveau terechtkomt. Om tot slot in zijn, dus wat is jouw zijn, terechtkomt. En dan zit je op je transformatie van binnenuit. Jouw andere antwoord op de buitenwereld die maar doorverandert. Ik kijk met veel meer gevoel ook naar situaties. Kan beter afstemmen op mezelf. Van wat vind ik hier nou van? Wat wil ik? De post-HBO coachopleiding is voor mensen die met mensen werken. Dus niet alleen mensen die een zelfstandige coachpraktijk willen openen, maar ook leidinggevenden en mensen die klantcontacten hebben en het mooiste uit hun gesprekken en uit mensen willen halen. En als je er dan vanuit praat of er doorheen, dan pas komt het tevoorschijn. Je kunt wel er overheen blijven springen, maar dan kom je niet tot de kern. Als je de coachopleiding hebt gedaan, heb je zelf inzicht gekregen, inzicht in je eigen psychologie. Je hebt ook inzicht gekregen in coachende vaardigheden, hoe je in autonomie en verbinding met de ander invloed kan uitoefenen. En je hebt begrepen hoe je het wij, dus de relatie goed kunt houden met de mensen aan wie je leiding geeft of contact mee hebt.